we moeten nog minder schaatsers hebben, dus ik zou er nog 10 uithalen. Stop! Goed zo. En actie. Dat we denken aan de sfeer van jongetje 97. Dus hetzelfde idee weer. Dus meestal heel enthousiast, dus hartstikke leuk. Het is al een beetje een reunie, want een heleboel die waren ook in Sneek. Dus dat was best wel leuk. En we mailen al met elkaar en foto's uitwisselen, dus ja, hartstikke leuk. Ja. Dit is heel apart, hè. Dat kan op zijn best, maar het is inderdaad echt een sneeuw, jongens. En hartstikke koud. Nee, apart. Mooi. Maar het is een plooitje hier. Het is dan wel net aan de andere kant van de brug als in werkelijkheid. Maar ze doen weer vreselijk hun best om met 20 graden boven nul, 20 graden onder nul te creëren en dan ook proberen ijs te krijgen. Het is heel apart. Hé! Man! Ik ben alle die koord door de moor. Dik in orde. Geweldig. Kijk, hij ziet er veel te gezond uit, omdat hij natuurlijk in de zon gezeten heeft. Dus hij moet er kouwelijk uitzien. Ik zal het je laten zien. Kijk, daar krijgt hij een beetje een winters uiterlijk van. Kijk, dan gaat hij er wat kouder uitzien. We doen alleen één helft, hè? Oké, de eerste helft. De eerste helft. Gaan we nog een keer de repetitie. Standby. Potje voor het ijs erbij. Kijk, dit is een ijsgel. Die smeren we hier zo op. Let op. Beetje in de wenkbrauw zo. Let op. Nou, ik zal het niet helemaal in zijn haar smeren, maar kijk. Allemaal een steel erbij, een vlokje erbij zo. Kijk, dan kun je een beetje dit doen. Als je oog ligt. En gestopt. Kijk, dan heb je heel snel een effectje. En dan wil hij wel een foto van zichzelf. Ja. Dat dacht ik wel, ja. Hè? Toch? Zo werkt het ongeveer. Dit is een snelcursus griem. Hoe je iemand koud maakt. Ja, koud. Koud maakt. Tussen aanhalingstekens, hè? Nou, het wie zo. Ik zei de leefzaak hier opbouwen. En het wie zo van, ik vreeg op een gegeven moment van, wat is er aan de hand? En dan praat je wat met de kouwbouwers en nou, ik riep het langs, maar dat is zwarte brommerke. En toen zei hij op een gegeven moment van, nou, het hier wel mooi werd dat hij in de filmkamer, die past mooi in het beeld. No? En ik zei, nou, ik heb er nog een. Ik heb het waterhuis. Ik zei, als je de beide broeken wil, dan ken dat. Dat zouden we aan. En actie! Ja, geweldig. Geweldig, ja. Het is een hele belevenis. Ja. Het maakt je maar één keer maar nou. En als je dan de kans krijgt, dan moet je met pakken. Het leek ons wel een keer grappig om zo'n hele dag mee te maken hoe het allemaal gaat, hoe het loopt. Maar wachten, maar dat hoort erbij. Maar het is wel heel leuk, want er gebeurt ondertussen wel allemaal dingen. Hè, dit wordt opgebouwd, dat wordt afgebroken en het is allemaal wel heel leuk om te zien. En het licht moet net even anders en dan moet er een schaduwtje bij en nu is het donker. Dus ja, het is allemaal wel heel leuk om het te zien en om het mee te maken. Wat goed is, dat wij de laatste mensen die
van het ijshockey die er nog goed zijn. Al die mensen die onder de kolen zijn, mensen die er net afwonen, al die mensen die wij als soldaten eraan hebben. Actie. Ik vind het hartstikke leuk. Het als figurant reist een keer mee en dan kun je achter de schermen een keer zien hoe het gaat met de filmopnames. Dus dat is vanzelf. Het is hartstikke leuk om dat mee te maken. Je komt vanzelf een grote bekende acteur zien. Op een gegeven moment bent dat vanzelf weg. Maar het wordt je vanzelf goed verzorgen. Eten en drinken en alles krijgen wij. Dus dat is fantastisch. En het is een hele belevenis om dat een keer mee te maken. Stop.